merkt wel dat er gefilmd wordt in de zaal. We hebben een bevriende filmmaatschappij die is bereid geweest om hier film op te nemen. En die filmonderneming, dat is toevallig een zoon van een lid van de koor. En die filmacteur die moet tante zeggen tegen mevrouw. Was het middels niemand verdiende hebben we al en mocht, maar niemand heilig geld. De jeugd van thans, die is modern, tweedeling en is eraf geroepen, de besteding. Zijn er altijd één waar en alleen, mogen eenmaal in de hemel wederom worden herleefd. Ik kijk er zo dikwijls rondom om mij heen en voel mij dan vaak eenzaam en alleen. We hadden toch jaren nog samen kunnen zijn. Helaas het mocht niet weten en te doen vaak nog zijn. De dank Heer, de dank voor het leven, de dank lieve Heer, dat u ons zo lange tijd samen hebt gegeven. Vele zijn er als ik. Bedankt voor het allemaal zeer fijn. Dan gaan we verder met de 4 jaar.